Als het Stedelijk Museum in 1895 opent, is het een soort kunsthal. Het wordt gebruikt door de verschillende verenigingen om exposities te houden van hun leden. En daaraan zien we een variëteit aan affiches. En pas in de jaren 30, als Sandberg komt als conservator en helemaal nadat hij in 1945 directeur van het Stedelijk Museum wordt, krijgen we een eensluidende en duidelijke grafische vormgeving van het Stedelijk Museum. Directeur Willem Sandberg ontwerpt net zoals Kraul honderden affiches en honderden catalogi. In 1959 maakt hij de eerste grote overzichtstentoonstelling van Gerrit Rietveld en heeft geen geld om affiches te maken. Pieter Brattinga, directeur van Steendrukkerij de Jong, biedt aan om door 3 ontwerpers een affiche te laten maken voor deze belangrijke tentoonstelling. En één van deze affiches wordt door Wim Kraul gemaakt. Dat is het eerste affiche dat Wim Kraul maakt voor het Stedelijk Museum. Edi de Wilde is directeur van het Van Abbe Museum in Eindhoven. En hij zoekt een huisontwerper en krijgt de naam van Wim Kraul. Wim Kraul is in die tijd al zeer beïnvloed door de Zwitserse grafische ontwerpers. Strak, schreefloos, gebaseerd op een grid. In tegenstelling tot Sandberg interpreteert Kraul de kunstenaar waarvoor hij het affiche maakt. Dat zie je hier heel duidelijk bij het affiche van Léger. Léger schilderde zijn figuren en zette er een zwarte rand omheen. En hij schilderde vaak industriële onderwerpen. Dus het lijkt net alsof Kraul hier buizen heeft omgevormd tot het logo Léger. Dus totaal een eigen interpretatie van de naam en van het werk van Léger. Het affiche van Edgar Fernhout. Fernhout was een landschapsschilder. En wat we hier zien is dat hij eigenlijk het landschap en de horizon weergeeft. Maar dat hij de naam van Fernhout opbouwt uit allemaal rechthoekige blokjes. Die of afgeschuind worden met een cirkelvorm of waar een stukje van af ook wordt gehaald. En dan snijdt hij de hele naam nog eens dwars door het midden en toch is het heel duidelijk leesbaar. In 1963 richt Wim Kraul samen met Benno Wissing, Friso Kramer en de gebroeders Schwarz het ontwerpbureau Total Design op. En waarom doen ze dat? De KLM had een nieuw logo nodig. En ging voor dat logo naar een Engelse ontwerper, naar Henryan. En Wim Kraul vroeg aan hem, waarom gaat KLM naar jou? Wij hebben toch uitstekende Nederlandse grafische vormgevers? Het antwoord van Henryan is, institutions like to talk to institutions. Dus een bureau, een multidisciplinair ontwerpbureau, dat zou grote bedrijven kunnen bedienen. En zo werd Total Design opgericht. En het Stedelijk Museum werd een van de belangrijkste klanten van dat bureau. Wim Kraul ontwerpt het iconische logo van het Stedelijk Museum, SM. Het wordt overal op toegepast, op affiches, op catalogie, briefpapier. Over de hele huisstijl staan die eenvoudige, schreefloze SM. En iedereen associeert het met het Stedelijk Museum. Hij kan het halveren, hij kan er stukken afsnijden, hij kan er overheen printen. Maar iedereen weet, het gaat om het Stedelijk Museum. Het affiche vormgevers, dat toont het grid. Het door Kraul overal gehanteerde grid. Hij laat het hier op het affiche duidelijk aan ons allemaal zien. Dit affiche is met de hand gemaakt. Alle lijnen zijn door Kraul met een potlood getrokken. Vandaar dat er ook nuanceverschillen in het zwarte vlak zitten. Ooit heeft men geprobeerd dat affiche digitaal na te maken. Men dacht dat heel snel te kunnen doen. Het waren immers allemaal dezelfde lijntjes. Maar dat bleek helemaal niet waar te zijn. Want je ziet soms waar het potlood omgedraaid is. Dus de ene lijn is dikker dan de andere. Uiteindelijk hebben ze er een jaar over gedaan om het affiche te digitaliseren. Het grid is voor Kraul met Total Design heel belangrijk. Want het betekent dat hij snelheid kan maken. Het Stedelijk Museum is een lastige klant. Wil veel werk. Wil gisteren een affiche, morgen een catalogus en vandaag een uitnodigingskaart. Dus er moet snel gewerkt kunnen worden. Gridvellen en het materiaal kon hij aan een assistent geven en die kon op die vellen het ontwerp plaatsen. In 1967 vraagt Olivetti aan Kraul om een letter te ontwerpen voor een elektrische typemachine.
Maar de elektrische typemachine wordt ingehaald door de computer en Olivetti heeft de letter niet meer nodig. En dan besluit Wim Krauwel deze te gebruiken voor een cijferzegel. Die cijferzegel komt uit en wordt door de Vereniging van Filatelie benoemd tot de lelijkste zegel ooit uitgegeven. Maar we plakken die zegel wel 23 jaar lang bij op onze enveloppen. Wim Krauwel verlaat Total Design en wordt hoogleraar in Delft. En daarna wordt hij directeur van Museum Boijmans van Beuningen in Rotterdam. In de jaren 90 is er een enorme revival in de belangstelling voor zijn werk. Hij krijgt heel veel prijzen en hij krijgt tentoonstellingen. En er verschijnen voortdurend veel artikelen over zijn werk, die hier groot zijn weergegeven, zowel in binnen- als in buitenland. In Engeland beschouwt men hem als visionair, als iemand die het digitale tijdperk als eerste heeft onderkend en daar een soort pionier in is. Want diep in zijn hart had Wim eigenlijk architect willen worden. Dat is zijn zoon geworden en deze heeft de badkuip van het Stedelijk Museum gebouwd. Hi Martijn, ik ga je een tekst over het New Alphabet sturen, ook op dezezelfde manier. En ik hoop heel erg dat jullie hem kunnen gebruiken, want het verhaal zonder het New Alphabet, dat kan gewoon niet. Al in het begin van de jaren 60 is Krauwel bezig met het ontwerp van een universeel lettertype. Hij was altijd heel erg geïnteresseerd in nieuwe technologische ontwikkelingen. En hij ontwerpt een alfabet dat geschikt is voor de digitale zetmachine. Dit New Alphabet verschijnt in 1967 in de reeks Kwadraatbladen die uitgegeven wordt door Pieter Brattinga van de steendrukkerij De Jong. De letters van het New Alphabet zijn gebaseerd op een grid. Ze zijn samengesteld uit louter horizontale en verticale lijnen met op 45 graden afgeronde hoekjes. Een onderscheid tussen onderkast en kapitalen is er niet en ook geen cursieve letter. Als er onder een letter een streepje staat, betekent dit dat de letter verdubbeld moet worden. De publicatie leidde tot een storm van reacties in binnen- en buitenland, zowel in de ontwerpwereld als in de pers. En Krauwel reisde de hele wereld over om zijn New Alphabet uit te leggen. Het Stedelijk Museum heeft de meest prachtige archiefstukken waarin we zien hoe hij worstelt met dit ontwerp.